Het is Tonsje, 8 maart. Dit is het Boppenslag Café. Mij Joen on tafel. Het verneemde advocatenduo. Maar bovenal zeer fanatiek Heerenveen supporter. Wim en Hans Anker. En de Ankers spelen Joen een echte thuiswedstrijd, want het publiek hier in het Boppenslagcafé, daar binnen de volleyballers en de volleyballers dus van AVC 69 uit Akkerum. Hey! Heren, Mijntje weer doeltje on tafel. Nog één keer een groot applaus voor Wim en Hans Anker. Hans en Willem Anker worden binnen op zo'n 20 februari 1953 in het ziekenhuis van Ljouwert. Net tegelijk, want er is altijd iemand die als eerste komt vanzelfs. En de winnaar wie? Wim. Bij de betten stiet hij al 1-0 voor. En winnen, dat is wat ze beiden altijd willen. In de jochzaal Big Leagues. De broeren Anker binnen de verneemste dwallingadvocaten van Nederland. En misschien wel van de wereld. En net gewone advocaten, maar strafadvocaten. Ferdy E., Richard Klinkhamer en nou Robert M. binnen cliënten. En het moet duidelijk wezen, zaken binnen er om te winnen. Safine de Ankers. En daar luidt de link met de sport. Want dat is de orengrote passie van de beide Mali. In Akkerum, dat de broden opgroeien en wenjen, broest het op sport met slingeraap. Meest klimmen. Je kind zou gek net verzinnen of ze organiseren het. En de allergrootste passie is voetbal. Net te weg. Dat is de instelling en de naam van haar zeilvoetbalteam. Dat ze jarenlang actief zijn. En begrutsen hebben we met de tribuneklanten van Sportclub Heerenveen. De meesten als ze in de buurt van de broden Ankers zitten. Maar geen hoed, nooit het eten slokje en alles is weer rustig. Allereerst voor heel even. Hey Slager, kunnen we morgen, let op de woordspelling, 4 blinde vinken krijgen? Hey, leuk joh. Slager, Spijkerman. Ja, heren, welkom hier in het Boppenslagcafé. Allereerst proost. Het is even wennen, Hans. Het is gewoon wetter. Het glas is wat grut. Het glas is wat grut. De boer, jou ook welkom. Ja, dankjewel. Je had vanzelfs smoordrok. Nou, maar ik maak de zaak Robert M. die het takelmanje uit zit. Had je hem trouwens überhaupt wel tijd om hier te zitten? Nou, we hebben dit heel tijd alleen al uitgepraat. Ja, dus je moest eigenlijk. Nou, we hebben het genoteerd en dan kom je. Maar het is op het heden wel extreem druk. Ik ben ik thuis aan het werk, want je moet allerlei ordners terug. Het is, Robert M., dat is een gigantisch dossier van meer dan 100, 200.000 pagina's. Ja, dan moet je natuurlijk ook nog een pleidooi maken. Je moet elke week of elke 2 weken naar de cliënten dossier erop spreken. Dus het is een mega klus. Ja, Robert M. werd vertocht van vermeend seksueel misbruik van zo'n 60 baan. Een grote zaak. Het is de grootste zaak die je hem eer hoort, hè? Ja, de grootste tot dan toe, dat we de Volendam-brand met Jan Veerman als cliënt. De vreselijke brand van 1 januari 2001. Dat we een dossier van 40.000, 50.000 zien. Maar ja, dit slaagt alles. Ja, en dan je zei, kijk, dat is extreem druk. Wat is dan extreem? Nou, normaal dan werk je binnen het al hele lange weekend, maar nou werk je dus ik nog een paar jonden in de weekend, maar ik werk ik sneu de middags en de s'nachts ik. Dus dan ben je, als je nou naar deze weekend dan ben ik hartstikke blij dat het sneu een kwartier van Johannen is. Dan Heerenveen Excelsior. Hij weer blij dat er even naar jou daar komen. En dat is geheel wederzijds. Ja. Nee, maar dat is dan een ontspanning dat je even naar Heerenveen gaat. Ja, maar van, nou had je ik als een keer een burn-out horen, hè? Het maar die kan natuurlijk net weer opgaan. Nee, ik heb een keer eruit geweest. Dan ben je eigenlijk dan een recidivist, hè? Om in je jargon te blijven? Ja, want ik heb van de keren daarvoor dus net leerd, maar dat komt door het enthousiasme. En in deze fase moet je wel oppassen, want het proces dat begint maandje. We zitten 3 dagen in de week in Amsterdam, dus elke maandje wens je vreed en dan wordt het tot april, mei, juni. Dus het is een hele klus. Ja. Bij Wans kocht je hem altijd wel, maar hij luisterde het altijd. Nee, hoe zwaar is het dan voor jou als broer zijn, dat hij misschien nou richting de Rhône gaat? Nou, dat merken wij vrij snel. En dat merk je ons in gedrag. Hij wordt kribbig.
Ja, binnen kantoor. Dan had er een briefje op het door. Ga weg. Dat is wel duidelijk. Ja. Dan heeft hij een tekeningetje bij gezet en hij zegt ga weg. En ik zeg ja, dan begint hij te fladderen. En dan moet je me even net lastig vallen. Moet je me net even net steuren. Nee. Maar wij zeggen wel van nou, er is wel op een gegeven moment een grens bereikt. Ja. Nou, Want hij is daar gevoeliger voor. Ik heb daar zelf geen last van. Dat is geen verdienste. Maar goed, de ene mens het oors in elkaar, dat is hoor. Maar we moeten hem daar wel een beetje beschermen. Maar hij doet het met Tjalling van der Goort. Dat is een fantastische advocaat. En met z'n beiden komt het helemaal goed. Ja. Nou, leidt de zaak sowieso heel gevoelig. Hè? Je maakt een soort haatmails. Hij hem wel krijgen, hè? Bedreigings. Jo lezen, dat hield al net, hè? Nou, ik lees dat wel via de secretaresse krijg ik daar een selectie van. En wat dus opvalt is dat die haatmails alle jaar midden in de nacht schreeuwen worden. En vaak anoniem. En dat vind ik heel jammer. Ik ben nu 23 jaar advocaat. En vroeger wie het zelfs meestal net maar uziens wie dan moesten ze een postzegel keepje. En een kaart of een briefkaart. En dan kreeg je een reactie achter. Wie zit er gewoon vergeten. Dan heb je nog een bepaalde drempel. Er weer een drempel. En nou is het zo van, er wordt direct gereageerd. Ja. En ik vaak op anonieme basis. En er wordt enorm scholden en bedreigd. En het is al jaar van, de ankers zijn zelf ook pedofielen. En ze zien er ook uit als pedofielen. En die man die heb ik ook een brief teruggestuurd. Ook via de mail. Want je hebt alleen maar een mailadres. Dan heb ik gezegd, nou, waar het mijn broer betreft, kan ik me er nog redelijk in vinden. Ja. Maar zo werkt het gewoon wel. En je krijgt bedreigingen. Maar we hebben er meer dan 1000 hoor. Ja. Ik heb ze alle jaar lezen en de wie en ik een hele protte mijn bedreigend karakter. En hoe ga je daar dan mee om? We hebben geen onjef te nemen, we hebben wel de ernstigsten, hebben alle jaar in kopie naar de mutaties gewoon uit de politiebureau. Ja. En wat ik ben zelf wat langer in het vak, dat is mijn broer. Mijn broer is een beetje een groentje, maar ik ben al wat langer bezig in het vak. En we hebben zaken nog die enorm tot de verbeelding spraken. Maar wat deze zaak betreft is het inderdaad onvergelijkbaar. Wat je nou al jaren hoe je heen krijgt. Mm-hmm. Wij zijn er zelf vrij rustig eronder, maar het is wel ongelooflijk dat het gaat al jaar midden in de nacht en inderdaad anoniem. En dat is wel moeilijk om het te verweren. Maar mijn broer, ik haal mijn broer daar wel nog eens aan, dat doet hem altijd goed. Die zegt ook wel eens van, de mensen tellen niet meer tot 10. En die schieten eerst en daarna tekenen ze de roos. Dus dat is een citaat van mijn broer. Oké, mooi citaat trouwens. Ja. Daarom citeer je een wijs mens. Precies. Ja. Genoeg hoe de zaken, Robert M. Want aan de andere kant, ja, had je al die dossiers lezen, al die narigheid en dan de haatmails. Ik kan me vaststellen, dan heb je echt iets van ontspanning nodig. En je organiseert eigenlijk allerhande van activiteiten in Akrum. En dat, ja, ik geloof iets van 40 activiteiten in heegtijddagen per jaar. Hè? Dat wie het in het verliezen. Ja. Ja. Dus dat is alle weekend dus een activiteit in Akrum. Dat is nou net meer zo. We hebben in 26 begonnen. Mijn heid wie even om in de historie te duiken. Die weer burgemeester van de voormalige gemeente Tingerendiel. En die zei op een gegeven moment, wij komen natuurlijk van Schiermonnikoog. En daar ben ik geboren in 1953. En toen zei hij, wat vinden jullie van Akrum? Vind je het een leuk dorp? Ja, ik vind het een hartstikke leuk dorp, maar er is niet veel te beleven. En toen zei mijn vader, nou dan moet je het zelf organiseren. Ja, een van de dingen die je organiseerde, hè, dat is, laten we er even naar zien jongens, dat is het meesklimmen en ook het slingeraap. Hè? Dat hij hem introduceert eigenlijk in Akrum. Want deze man ken je? Of is het al heel lang lien? Is dit Van der Veen? Hij is in elk geval mis. Slingeraap. Oh, Germ Brouwer. Germ Brouwer. Fantastisch. Welke buur. Die man die weer redelijk op leeftijd met een fantastische stijl. Geweldige huis. Wij hebben toen samen van 26 hebben wij een stichting in het leven geroepen. Dat is de stichting Sportreal. Sportieve recreatie voor allen. Dat was afgezet tegen Montreal. Dat was de Olympische Spelen toen in dat jaar. En dat was een CRM-actie van cultuur, recreatie en maatschappelijk werk van de oud-minister Marga Klompé. Die hij toch nog wel kent, denk ik. Hè? Natuurlijk.
Ik ga het noemen nog op vandaag. Maar toen hebben wij de BVD maar begonnen, maar ik zie er één ding bij. Wij organiseren dat met een bestuur, met verschillende bestuursleden. Dat ben mijn broer en ik, maar dan ben ik ook de bestuursleden. Maar een heleboel vrijwilligers. We hebben 24 vrijwilligers. Wat dat betreft is Akkerem-Nes fantastisch wat het betreft zijn draagvlak. En ik in gearworking met alle organisaties als de gezamenlijke horeca en de ondernemers en de merkencommissie en allerlei instanties. Dus maar dit is eigenlijk maar twee, hè? Ja, het is net dat wij dat misschien beiden doen. Het is in bredere perspectief. Dat wil ik even als eerste opmerking plaatsen. Ja, die een vrij lange opmerking, maar Ja. volgeplaatst. Maar je organiseert eigenlijk nog volle meer als alleen nog slingeravond. Wie ik nog een soort van pauze. Wie toch een programma dat bestiert alleen maar uit pauzes, toch? Ja, we hebben dat we inmiddels alweer 20 jaar alleen. Toen zeiden Hans en ik, wij moesten bij Heitemem altijd mee naar Goerders, naar de Boppenseel, naar de Vogelwacht, naar de fanfare. En dan vonden wij de pauze het allermooiste. En toen hebben we een keer zijn onderbouwd. We organiseren een feestje maar alleen nog maar pauzes. Eigenlijk een heel eenvoudig idee. En dat was een groot succes, maar je moet even door. Hè? Dus affiches in Akkerem, feestavond met alleen maar pauzes. Nou, dat kwam in de Mid-Frieslander, toen in de Ljouwte Kranten, toen in de Telegraaf, toen kwamen er radiostations, televisieploegen. En op laatst weer dus 600 man bij Goerders en die konden het dingen zien, maar er waren de hele jongen niks. Dus het was een feestje, maar alleen nog maar pauzes. En hier wij zijn een doenjoen voor 50-plussers, dan winnen misschien 40 man kwamen. Maar nou ziet alles vol en Hans ging op het podium en die hierpen hij zei, nou, deze dames en heren, ik kondig u de eerste pauze aan. En die worden dan jaloeren. Toen kwam er om Jalven Johan weer. Hij zei, we krijgen nu de grote pauze met de verloting. Verloting? Ja. En dan pakten we iets van 2400 goenen. Want een enorme verloting. Maar er gebeurde niks. En er kwam een oudere vrouw in een bloemetjesjurk en die kwam bij het podium en zei, voorzitter. Zij zei van, gebeurt er verder nog wat? Ik zei helemaal niks. Maar wanneer ken ik het beste naar je toilet? Ik zei, dan moet je in de pauze doen. Ons verstuurde je het hele programma. Ja. Nou, dan hier om 12 uur hier we nog een dweilpauze. Ja. Want dan kwamen het bier door de drompels heen. Ja. En de Wico's. Je kennen de Wico's wel, de boer, hè? Die Co die is van Kobus. Ja. Nou, die Wie zal wel van Witske zijn. Ja. En die zeiden op een gegeven moment troffen wij ze een Ierlien in het café in Olde Cape. Van Kees, dat wie het wapen. En toen zei Kobus, die zei van, ik ben eigenlijk nog steeds een beetje lulk op hem. Nou, ik zei, dat is jammer, want we kennen al het goed. Hij zei, het komt door die pauze, jong. Hij zei, Jem hebben us toen vregen om daar te spelen. Nadat we in Akkerem West heen, hebben we 3 weken lang konden we net optreden. Moesten we alle optredens uitzezen. Nou, ik zei, dat spijt mij. Ja, hij zei, we willen helemaal stikken. Want Jem hier us alleen nog maar vregen om het in de pauze te spelen. En ze kregen maar 300 goeden. Ja. In een brief gestuurd, kun je hem even los in de pauze. Oh, hij zei, dat mocht we goed maken. Maar waarom doe je hem dit? Nou, wat sliet je hem dit op? Wij houden van ons dwarp. En we hebben altijd van thuis meegekregen, een dwarp is net om in te sliepen en om in te weien, maar echt om in te leven. Maar waar zien dat je de kwaliteit van het leven verheeg kennen. En je bezwaart je echt voor puur entertainment, hè? Want je hebt liefde voor het Nederlandse levenslied. Ja. Waar komt dat voor? Nou, wij van jongs af aan hoorden wij al van het levenslied. Meestal zitten wel eens, en ik denk dat mijn broer het er wel mee eens is, die zitten van ja, je organiseren die activiteiten en dit en dat en dat. En je bent advocaat. Nou, dat heeft er helemaal niks mee te maken, want wij dienen dat al jaren al voordat wij advocaat dienen. Alleen we doen het nou nog, maar dat is toch helemaal niet opvallend. Wij kochten vroeger de singles van de Martino's. Dat zei hij niks. Nee, dat is niks al, maar daar snap je er helemaal niks over. Martino's. Je wist helemaal niks van de Martino's af. Maar ik luister aandachtig. Ja, nee, maar dat vind ik ook een kwaliteit. Dat zou mijn broer ook wat vaker moeten. Ja. Maar zullen we zien naar je fragment van Jim? Volgens mij een ree met reebruine ogen, ken dat? Of? Zeg kleine ree. Zeg kleine ree. Ik denk Stiens. Zeg kleine ree, oh ja die ree, als jij graag springt, ja spring, ja spring. Zeg pas om, zodra die jacht omkleedt. Een jonge ree die kruiste toen zijn pad, ja pad, ja pad.
Hij smulde argeloos, wat mag als het graan. Dat vind je nog zuiver, hè, de boeren. Ja, dat is heel knap, heel knap. Je geniet je direct bij. Tuurlijk. Een mooie voorstel, het wie de jaren 60. Al uw vrienden die hier een hele oren muzieksmaak. Maar Hans hier toen al de voorliefde voor de Nederlandstalige muziek. Maar dan ben je een eenling, hè. Maar we hebben wel altijd gewoon uw smaak verkondigd. Ja. Maar dan ben je zeer kundig in je vakgebied. En je bent eigenlijk ook soms clowns. Hoe skier je dat? De boer. Ja. Weet je wat mooi is? Van, ik heb daartussen ik wel eens gesprekken hoor, maar mijn vrouw en die zei van nou, denk erom, hè, van ze moeten hier nog wel serieus nemen. Wij doggen 2,5 uur, 3 uur commentaar bij het Fries kampioenschap Slingeraap. En dat gaat nergens over. Nee. Dat hoef jij net te vertellen. Dan komt er een vrouw bij me, naar Slingeraap, en die zegt: Anker, ik zit in een hele moeilijke echtscheidingsprocedure. Ik heb een advocaat, daar kan ik helemaal niks mee. Nu, u moet die zaak doen. Dat is toch ongelooflijk? Ja. En dan moet ik zeggen van nou goed, dat doe ik niet, want ik doe alleen maar strafzaken. Maar Snap je wat ik bedoel? De meesten kunnen dat heel goed ja. scheiden. En de meesten kunnen het heel goed scheiden. Als je maar zorgt dat je in je werk geen steken laat vallen en dat je daar staat. Ja, dan is geen enkel probleem. Wij hebben het wel nodig, hè? Want je bent al 30 jaar aan elkaar. Je zit in de zwaarste zaken. In de regel moord en doodslag. Dus wij moeten zorgen voor die balans. Hè? We moeten die weegschaal wat in balans houden. Dat wij dus terugjaren vinden. En uw enthousiasme daar. Hè? Want de supporters zeggen wel eens, nou, ik ken wel iets minder. Ja. Maar achter u zitten ze van nou, zitten, zakken, kop houden. Ja, zitten. Maar bepaalde zekerheid. En die evenement, dat is voor u is enorm wichtig. Ja, een soort van uitlaatklep. Ja. Aan de andere kant ben je ook vrij conservatief. Hè? Je hebt een bepaald patroon in je leven. Je gaat altijd naar dezelfde wegrestaurants. Waarschijnlijk bestel je hem elke keer weer hetzelfde. Hetzelfde eten, ja. Ja, hetzelfde eten. Elke keer weer naar Limburg, hetzelfde hotel. 53 hier. 53 hier. Gooi alles er maar uit. Ja, toch? Heerenveen op de tribune, 30 hier, hetzelfde plak. Redelijk conservatief. Ja. Ja, nee, maar er is niks mis mee, maar ik signaleer het alleen nog maar. Nou, wie is wat nou zo markant is? Conservatief, hè? Altijd hetzelfde. Hetzelfde patroon. Maar nou het werk, daar ben je het zien gesteld. Want dan moet je heel creatief zijn. En heel flexibel. En altijd de grenzen opzoeken. Want wij doen een strafrecht. Wij staan in elke zaak bij het begin met 4-4-0 efter. Dus dan moeten wij strijdvaardig zijn, creatief, grenzen opzoeken, grenzen verliezen. En dan heb je een patroon aan de en dan vind ik het heer, ik zeg wel eens, dat zijn dan vaste ankerpunten die je hebt. En die jouw rest. Ja. En dat hebben wij dus nodig om dat beetje die balans te krijgen. Ja. Slag het net altijd, maar... Je muziek je in elk geval. En je bent natuurlijk redelijk sportief. Of Wien misschien wel redelijk sportief. Maar je bent in elk geval jarenlang voetballen bij NTW. Ja. Net de week. NTW. Waar komt die naam bij? Dat is NTW, omdat vroeger speelden wij veldvoetbal. En daar stonden mensen aan de kant van het veld. En die roepen maar Anker, de burger erop. Die mem net de week. NTW. Wij dus een zaalvoetbalvereniging. En hebben we dus 24 jaar lang hebben wij dus die zaalvoetbalvereniging gehad. En mijn broer die spits. Ja. En vrij technisch. Ja, Jo wie ik technisch. En het jongen de beeld. Nou, laten we er even een chance. Ik ben trainer, coach. Ja. En mijn broer dat wie een goede voetballer. Alleen na 3 minuten moest het steeds wisseld worden. Nou, laten we net langer die spanning. Even de beelden. Net mij op eigen kantoor. Ja, dus even balletje hoog. Nou, Sippie? Ik zeg wel eens, ik ben net zozeer advocaat als zoals ik voetbalde. Hè. Het is wel op techniek. Ja, en de boer, dat is nou het probleem met mijn broer. Je denkt dat je hem hebt, maar je hebt hem niet. Maar en dan gaat er weer wat kapot. Wie dat Jewish schilderij of wat wie het? Ja, dat was een Rembrandt. Wij zitten in het pand van Rembrandt. Dat was de enige kostbare schilderij wat we hadden. Maar jullie komen eigenlijk al jaren bij Sportclub Heerenveen, hè? Jongen en zondag. Zo'n jongen en zondag. En het klopt het verhaal ook omdat Foppe de Haan het zelfs trainer was bij Akkerum. Je hebt voetballen bij Akkerum. Je hebt training hoor zelfs Foppe de Haan. Ja. Dat je hem eigenlijk daarom ex-supporter wordt binnen van Sportclub Heerenveen. Wij kwamen zoals
heel protte Akkerum is natuurlijk wel zo nou en dan maar een kaartje. Kocht niet even, gewoon je naar Veendam, tegen Wageningen, Eindhoven, Telstar, SVV. Maar dat we toen Foppe kwamen in Akkerum en vooral de eerste keer dat hij dus trainer weer van Heerenveen, dat we dus jaren 80, de eerste keer, wie de fjouwer hier toen. We hebben een A-junior. Het hij dus trainer was en toen ben wij verschrikkelijk enthousiast voor een seizoenkaart kocht en we zitten nou nog altijd op hetzelfde plak. Ja, maar daar heb ik beelden van. Laten we even zien hoe het bij een reguliere thuiswedstrijd bij Heerenveen rond dat gaat. Nou maak je het me zwaar. Ja, je zult daar maar even zitten, hè? Dat is het probleem, je zult er maar even zitten. Goed schot zeg, ja, dat is een mooie goal van Oussama Assaidi. Hey Sim. Sim Nederland, wel. Ja, de situatie van nou trouwens. Marco van Basten wordt natuurlijk tak op seizoen de nieuwe haartrainer. Ben je hem de wie is mooi? Nou, ik moet eerlijk zeggen van, ik ben niet een man van de moderne communicatiemiddelen. En toen wie ik op Mentje te Midje, ik weer thuis. En de beide zwanen die hebben wel alle moderne communicatie. En die zeiden, Marco van Basten, dat was een Mentje te Midje wie het. Dat zegt ook nog wel niet. Ja, en die zei van, nou, Marco van Basten is benoemd tot trainer. Nou, ik zei, vind ik een van de best bewaarde geheimen. Want in Den Haag, als we over politiek Den Haag praten, daar is nooit een geheim wat bewaard. Het lijkt allemaal uit. Ja, eerder weer de toekomst. Niemand wist het. Nee, echt het had Robert Veenstra de vastzet, prima dingen. Nee, maar klasse, want alles lijkt uit tegenwoordig. Dus dat vond ik heel knap. En gelukkig dat mijn band dat zijn. Want een kwartier later ging de telefoon en toen vroeg de NOS om een reactie. Dus ik moest direct reageren. Toen heb ik het volgende zei van, je moet ook eerlijk zijn. Van Basten heeft een grotere reputatie als voetballer dan als trainer. Maar daar is iets in oer dat hij kan bewerkstelligen dat bepaalde voetballers bijvoorbeeld bleven. Waar weet? En dat bepaalde sponsoren bleven of dat je die krijgen kennen. En dat bepaalde voetballers bijvoorbeeld wat makkelijker naar Heerenveen te komen kennen. Want laten we wel weten, wereldwijd was dit het nieuws. Heerenveen trekt van Basten. Nou kwam ik Jim in bij de Nijs-receptie bij Sportclub Heerenveen. En toen heb ik jou vregen, waar wordt de opvolger van Ron Jans? Dit zijn jou. Cocu. Als je vreegt van nou, er moet toch een nieuwe trainer komen, dan is mijn voorstel om Cocu te nemen. Cocu wordt associeerd met PSV, maar ik vind hij moet eerst eens een keer een orenclub trainen. En dan heeft hij voldoende bagage om naar PSV te gaan en dat is Heerenveen. Ja, dit let ik vanzelfs alleen nog maar Shannon even aan te Jan, dat je net al 10 gelijk hebt. Dat duidelijk is. Ik vind het knap en daar heb ik respect voor. Dat zei dus Marco van Basten. Ik zie het zelf al Cocu te denken. Want ik denk dat Cocu bij het Nederlands elftal geweldige bagage heeft opgedaan. Hij heeft als voetballer een geweldige carrière gewoon. En ik denk dat een Cocu bij Heerenveen heel goed past. Waar weet komt dat nog een keer? Maar Marco van Basten, dan zeg ik ook van... Ik ben er heel wies, maar hoe het uitpakt, weet je het dan nooit. Nee. Wim, je komt al jaren dus, hè, zijn we correct, bij Sportclub Heerenveen. Is het nog altijd lekker gezellig als doe? Bij de club? Ja, ik vind, in protte mensen die praten over de sfeer van het oude stadion. Maar ik vind, in het nieuwe hebben wij ons plak. Ik vond het mooi is, we zitten met 24 man in het oude stadion. En dat goed toen nog, 94 weet je ook, het nieuwe stadion. Dan gingen we met die hele ploeg naar het nieuwe stadion. In hetzelfde vak. Dus we zijn eigenlijk met een ploeg, en dat is het mooie in het stadion. Mensen die je helemaal net kon. Er zit een politieman bij, er zit een scheidsrechter bij, er zit een bakker bij, er zit een horecabaas bij. En je wordt bij elkaar zet en dat is het mooie. En als er dan bijvoorbeeld een vrouw of een man 2 keer net is, dan skil je wij. Dan bel je erin van ben je ziek of wat is er? En dat is een mooie baan. We hebben natuurlijk al begrafenissen gehad, maar je bent maar een ploeg bij elkaar zetten, dan krijg je een baan mee. En dat is prachtig. Alleen dat ze zijn zo'n beetje lulk op ons, omdat wij altijd staan. Ja, dat is misschien wel vervelend. Dan zeggen ze de held maar en dan willen ze de held van hun seizoen. Maar om die link weer met NTW te lezen, dat wie in het verleden, ik al zei, wij met mijn NTW, mijn broer die voetbalde, nou die had tot 45-jarige leeftijd, 50ste had er nog voetbal. En ik wie dan trainer, coach, samen met Bart Dikkerboom. Bartobelli noemden wij die in Akkerum. En toen
zei op een gegeven moment die coaches van al die orenploegen van die Anker die sprint altijd bij elke goal gong in het veld in. Ja. Want dan pakten wij winst mee. Hè, met de tijd. Tijd. Hadden we een scheidsrechter, dat was Paultje Penneweert. Een man die was een hele markante scheidsrechter. En die zei op een gegeven moment, kwam naar mij toe. Anker, jij komt niet Van de bank af. meer van de bank af. Binnen 5 minuten natuurlijk scoorden wij. En wat hebben we gedaan? Ik heb een paar spelers gevraagd. Hebben we met bank aan hand. Hebben we het veld ingedraaid. Misschien praten we nog even verder online, want we zitten er alweer op. Ontstaan 4 manje meer sport dan in onze reguliere boppenslag-uitsturing. Maar dan onder andere het WK Shorttrack in Shanghai. Verder alweer een hele wichtige wedstrijd voor de Harkemasse Boys. Nou, het treffen mij Lisse en Survival in Kloostertille. Waar weet dan hoe dan ik nog een hele gezellige dag.